Kijk om je heen, wat een enorme kracht in de metaal. Actie! Actie! De stemming zit er al gauw in, dat de metaalarbeiders van 50 metaalverwerkende bedrijven uit de 3 noordelijke provincies bijeen komen. De mannen en de vrouwen hebben skinharden nog dat er na een jonge man van de regenonderhandelings nog geen CEO leidt. De inzet, 3% leensverhoging in het jaar en meer sissenskip en inspraak over werktijden. De massale bijeenkomst is ook een waskoging onder metaalwerkjouwers die dwaas die we praten zullen met de vakbonden. We gaan net zo lang door totdat we die CEO hebben en hand in hand, arm in arm, schouder aan schouder, CNV, FNV in alle delen van het land gaan we door. De bijeenkomst wordt boekendoor aansluiten met vuurwerk en een confetti-kanon. Voor de stakers en de vakboendsmeesten is de bijeenkomst een bemoediging. Wat vind je op basis van het hier binnen? Die zullen wel net gelukkig maar zijn, maar we zijn maar een mooie ploeg. Ik denk maar een stuk of 24 man. Dus dat ben wij wel grutskop. En het bedrijf laat stil? Nee, het bedrijf laat net stil. Nee. Het draait een beetje op heerlijk krijft, Joert. Dat denk ik al, ja. Ze zullen het ontkennen, maar het maakt indruk. Want dit is al zo'n beetje de 8e, 9e keer dat de mensen aan het staken zijn. En daar hebben ze gewoon last van. Dus woensdag wordt er weer onderhandeld. En dit helpt enorm om die onderhandelingen nog meer onder druk te zetten. Ik heb er wel een beetje vertrouwen in dat de aanzien wat meer uitkomt. Ik denk dat er even mee toch ik wel schrik wat hier is. Waar die in de vakbonden en de werkjouwers weer in nul is, kenners van de sector denken dat het wel eens let worden kan.